Johnny Mesker 5-1 gewonnen van Brugge op zaterdagavond. Ik denk dat jullie wel vaker op zaterdagavond willen spelen. Nou ja, zaterdagavond is niet echt, vind ik, een leuke avond. Eigenlijk is dan heel je weekend naar de knoppen. Maar ja, als we elke zaterdag winnen, dan vind ik het best. Hoe is jouw zaterdagavond verlopen dan vandaag? Nou ja, nu goed. Nee, hartstikke goed. We hebben lekker gespeeld en de winst gepakt na de winterstop. Dus dat is gewoon fantastisch. Die wedstrijd was net begonnen en toen dacht een of andere linksback, weet je wat we doen? Ik ga die bal eens even een ros geven. Wat gebeurde er precies? Nou ja, ik kwam op. En eigenlijk zag ik Prus voor het goal staan, maar de keeper stond ook niet zo goed. Dus in principe was het een voorzet bedoeld, maar hij draait mooi in. Dus, Schrok jij of dacht je van, eigenlijk wel logisch dat hij er zo in vliegt? Nou ja, schrikken deed ik niet, maar ik zag hem er zo in vliegen. Dus ik denk, mooi meegenomen eigenlijk. En de eerste goal eigenlijk van de Benelink. Was je daar wel mee bezig? Van, ik heb nog nooit gescoord, dat moet toch eindelijk een keer gaan gebeuren? Nee, ja, je hoort om je heen wel eens van, je moet nu wel echt een keertje gaan scoren. Maar ja, zelf als back scoort toch niet vaak. En, nu doe ik het toch. 5-1 klinkt als makkie. Was het ook zo makkelijk? Nou ja, we begonnen heel goed eigenlijk. De eerste half uur had Brugge eigenlijk niks te zeggen. We waren heel dominant. Maar na de 2-0 zwakten we eigenlijk af. En toen kwam Brugge nog terug. Ja, en dan krijgen ze nog de 2-1 gescoord. Ja, en dat is gewoon veel minder. Want dan drengt Brugge gewoon nog van we kunnen nog. Maar ja, eigenlijk kort na rust maken gelijk de 3-1, 4-1 en 5-1. En ik denk dat de tweede helft gewoon weer goed stond. En ze hebben niks meer te zeggen gehad. Het veel was niet heel best, hè? Wat had dat voor invloed op jullie spel vandaag? Nou ja, we moesten gewoon heel erg geconcentreerd zijn. En we hebben heel de tijd opgehamerd dat het veld inderdaad niet goed is. Maar het trainingsveld was eigenlijk ook niet goed de hele week. Vanwege het vele regenval. Dus ja, we dachten gewoon het wordt echt een strijdwedstrijd. En ik vind dat iedereen heeft gebikkeld en iedereen werkt voor elkaar. En zo kom je er ook. En dat zie je nu wel. En nu, volgende wedstrijd? Ja, volgende wedstrijd PSV. Die moet natuurlijk dinsdag. Dus dat is eigenlijk gunstig voor ons. Maar ja, vrijdag moeten we die ook gewoon pakken. Want dan kunnen we netjes naar de nummer 4 kruipen. Wat is het verbeterpuntje dat je nog mee moet nemen in aanloop naar die wedstrijd? Naar PSV toe? Of? Ja. Ik denk dat we, als we eenmaal voorstaan, we moeten het gewoon niet meer weggeven. Nu geef ik nog de 2-1 weg. En dat is gewoon slecht. Omdat je dan, je had ze al gelijk kapot kunnen spelen. En nu kregen ze toch weer een kansje van hoop. En dat is gewoon slecht eigenlijk. Dus als ze dadelijk bij PSV 1 of 2 naar voren staan, dan maken we het gelijk af. Klinkt duidelijk. Succes ermee. Bedankt.